In deze film ga ik je vertellen hoe je van deze zomerse plaat een wat meer winterslandschap maakt. En op zich is het helemaal niet moeilijk om hier een winterslandschap van te maken. Het bestaat eigenlijk uit twee delen. Enerzijds gaan we aan de slag met de kleuren, en anderzijds gaan we sneeuw maken. En dat doen we natuurlijk gewoon op ons dode gemak in het Nederlands en in rustige stappen. De eerste stap die we gaan maken, dat is het corrigeren van de kleur. En je begint heel simpel met een aanpassingslaag van kleurtoonverzadiging. En waar vind je die aanpassingslaag? Die vind je hieronder bij dit zwart-witte bolletje. Klik je daarop, dan heb je een aantal opties, een aantal filters en wij kiezen uit kleurtoonverzadiging. Je ziet bovenin het filter erbij verschijnen. En het voordeel is, dit filter ligt zeg maar als een soort laag bovenop mijn foto. En dat betekent ook dat ik het als een losse laag kan gebruiken. Ik ga het niet meteen in mijn foto toepassen. Ik kan bijvoorbeeld zeggen van nou de verzadiging moet ik helemaal terugtrekken. En ik kan het filter hier gewoon uit en aanzetten. En dat is in een handomdraai het voordeel van aanpassingslagen. Wil je daar meer over weten dan kun je ook nog even naar de film kijken hierboven. Maar voorlopig blijft de verzadiging gewoon op 0 staan en niet op min 100. We gaan namelijk de verzadiging aanpassen in de losse kleuren van deze foto. Je ziet bijvoorbeeld in deze foto uh, blauw in de lucht, geel rondom de zon, een beetje uh, groen aan de linkerkant en onderin in het zand dat zal voornamelijk zeg maar in de geeltinten zitten. En we gaan iedere tint eigenlijk een beetje individueel aanpassen. En dat doe je hierboven door in plaats van origineel voor een tint te kiezen. En ik begin gewoon met rode tinten en je gaat gewoon eens opzij trekken. Het lijkt alsof er niet zo gek veel gebeurt, maar als je bijvoorbeeld op de horizon kijkt bij de zon hier rechts, dan zie je bijvoorbeeld goed dat daar wel rood in zit. Draai je de slider helemaal naar de andere kant, dan ga je de kleur veel te verzadigd maken en dan zie je pas juist hoeveel die kleur aanwezig is. Dus hij zit ook behoorlijk wat in het zand. En het is gewoon natte vingerwerk op wat je hier instelt. Als ik het uitzet. En weer aan, dan zit er op zich niet zo gek veel verschil in. Maar uh, het rood is in deze foto niet zo belangrijk. Veel belangrijker is bijvoorbeeld wel het geel. Als ik dat helemaal wegdraai, dan zie je in het zand al en achter in de zon dat mijn foto veel grauwer wordt. En natuurlijk is de zomer, en zeker ook als de zon s'avonds aan het zakken is, dan worden kleuren veel intenser dan in de winter. De winter is een beetje uh, helderder, een beetje minder verzadigd. En dat is het effect wat we hiermee gaan bereiken. Groene tinten zal niet zoveel. Invloed hebben omdat het er gewoon weinig in zit. Kijk maar, als ik hem helemaal naar rechts zet, hier zit gewoon praktisch geen groen in. Nou, laat ik dit op nul staan. Zie je aan, dat zal zeker wel in de lucht zitten. En ook de blauwe tinten. Nou, en ik vermoed dat magan magenta ook, ja, nou, het, het is een klein beetje aanwezig, maar het mag eigenlijk niet echt naam hebben. Als je daar in dit geval niet aankomt, maakt dat ook niks uit. Nu heb ik in ieder geval al een foto die qua verzadiging een heel stuk beter bij de winter past dan deze uh, ja, kermiskleuren, zeg maar, hoewel dit ook zijn charme heeft. Hoor. Tijd voor de volgende stap. We gaan een heel klein beetje uh, sneeuw simuleren en dat doen we met een nieuwe laag. Je kunt hieronder op het envelopje klikken. Ik gebruik altijd de sneltoets Ctrl Shift en N. En de naam van de laag, die hou ik gewoon laag 1. Zo belangrijk is dat niet. Je drukt op enter en je ziet rechts er komt een nieuwe laag bij. De bedoeling is dat we deze laag gaan vullen met een uh, beetje sneeuwachtig iets. Het zand zal gewoon uh, op, op bepaalde punten een klein wit lijntje moeten krijgen. En dat is helemaal niet zo moeilijk. Dat doe je gewoon heel eenvoudig bij selecteren en kleurbereik. En wat doet dit filter? Dit filter gaat eigenlijk uit van uh, bepaalde kleurtinten in de foto. En die gaat hij dan selecteren. Nou, je ziet op de achtergrond van mijn foto al zwart en wit. Wat wit is, dat is geselecteerd. Wat zwart is, dat is niet geselecteerd. Die foto in de achtergrond, dat is mijn selectie voor vertoning. En dat ik die in grijswaarde zie, dat zet ik hieronder. Standaard staat die op geen, zie je gewoon in je foto. Maar je kunt ook andere opties kiezen, zoals zwarte rand, witte rand of uh, eventueel een rood snelmasker. Je ziet links dat er een beetje rood is, dat is geselecteerd. Ik vind grijswaarde het fijnste werk. Wat moet je hier verder in selecteren? Uh, zet het bereik gewoon op 100, dat je lekker breed selecteert. De overeenkomst, ja. Hoe verder naar rechts je staat, hoe minder er naar de individuele kleur gekeken wordt en er gewoon meer uh, varianten van meegenomen wordt. En natuurlijk kun je gewoon met het pipetje een uh, kleur kiezen. Nou, laat ik het hier gewoon even ophouden. Ik zet de overeenkomsten nog een klein beetje terug en je drukt op oké. OK. Je ziet nu dat er op mijn foto een selectie is. En deze selectie moet je vullen met wit. En in dit geval zijn mijn kleuren uh, een beetje okerachtig. En de achtergrondkleur is wit. En wil ik deze selectie nu vullen met mijn achtergrondkleur, dan druk ik gewoon op Ctrl Backspace. En je ziet wat er gebeurt. Om de selectie op te heffen, druk je op Ctrl-D. En je ziet, ik heb met name aan de linkerkant wat wit op mijn foto liggen. Als ik het bijvoorbeeld uitzet en weer aan uit. En aan. En ik zie bijvoorbeeld hier in het midden dat er ook een klein beetje in de lucht van toepassing is, in de wolken. Dit is bijvoorbeeld uit, let even op dit ene wolkje. En dit is aan. Nou, dat is natuurlijk niet de bedoeling. Sneeuw ligt niet op wolken of onder wolken. Sneeuw valt uit wolken. Maar we maken gewoon hieronder op het vierkantje met het zwarte bolletje een laagmasker aan. En met gewoon een zwarte kwast selecteer ik eigenlijk de lucht. En zorg ik ervoor dat daar gewoon nooit wit zichtbaar is. Want dat is gewoon uitgemaskerd. Kijk nog even naar het wolkje waar het net om ging. Nu staat het effect uit. En nu staat het aan. Nou, je ziet dat er op het wolkje niks gebeurt. Eventueel kun je de dekking van deze laag nog een klein beetje lager zetten. Om het effect wat te temperen. En in principe laat ik dit zo. Volgende stap. Nu ga ik een beetje contrast toevoegen. En dat contrast ga ik toevoegen door gewoon de achtergrondlaag te dupliceren. Kan op twee manieren. Als je hem selecteert, kun je hem hier naar het nieuwe icoontje slepen. En dan komt hij erbij. Of je drukt op de sneltoets ctrl-j. En dan heb je ook een kopie. Ik sleep hem helemaal naar boven aan. En deze laag ga ik zetten op de dekking zwak licht. En je ziet wat er gebeurt. Ik heb nog steeds al die intense kleurenpracht van de oorspronkelijke foto. Maar ik heb wel een dikke contrast. En als ik nou gewoon de dekking goed omlaag zet. Dan blijf ik in principe wel dat contrast houden. Maar worden mijn kleuren weer een stuk soberder. Zet ik hem uit. En zet ik hem bijvoorbeeld aan. Je ziet in het zand, er is, er is een mooier contrast. En vervolgens moet, uh, moet het nog een echt winterstintje krijgen. En dat doe ik met een volle kleur. Nieuwe aanpassingslaag, volle kleur. En ik wil eigenlijk gewoon een beetje dat, dat, dat blauwachtige van de winter erbij. En ik kies gewoon een cyaan. En cyaan dat is kleurcode 0255255. En je drukt op oké OK en hij is gevuld. Ook deze laag zet ik van normaal op zwak licht. En je ziet dat je een hele blauwe foto krijgt. De dekking kun je gewoon omlaag zetten van deze foto. Net zolang totdat jij gewoon weer een beetje kleuren ziet. En ik vind dat dat in dit geval rond de 20%. Ja, eigenlijk nog net iets te hoog ligt. Ik zet het nog iets lager. 13% prima. Het zal ergens rond de 10, 15% uitkomen. In principe heb ik de kleurtoning nou af. Ga ik die lagen mooi groeperen? In dit geval is kleurvulling geselecteerd. En hou ik nou de shift ingedrukt en druk ik op mijn onderste laag. Dan heb ik ze alle vier in dit geval geselecteerd. Ctrl G om ze te groeperen en klaar. Nou, dit noem ik dan gewoon netjes kleurtoning. Nu hebben we dit in ieder geval al gehad. Deze foto is nu in ieder geval veel meer winter dan de oorspronkelijke. Dat moet je toch gewoon in ieder geval met me eens zijn. Alleen gaan we hier nou ook nog wat sneeuw toevoegen. Ik moet overigens zeggen, ik vind hem nog steeds te cyan, Dus ik ga dat gewoon nog verder temperen. Om sneeuw te maken ga ik een nieuwe laag maken. En deze laag ga ik vullen met wit. En je weet dat is Ctrl-backspace. Nou, hier ga ik dus sneeuw op maken en dat doe ik heel simpel via filter, ruis en je klikt op ruis. Wat is belangrijk in deze ruis? Uh, je moet hem zo groot mogelijk hebben. Uh, eigenlijk is 400% nog niet groot genoeg. Hij moet op Gaussiaans staan, de distributie. Zet je hem op uniform, dan zie je bijvoorbeeld het verschil. Dit, hier zit meer een, een, een patroon in. En Gaussian is echt veel uh, gevarieerder. En je moet monochromatisch even aanvinken. Zet ik dat bijvoorbeeld uit, dan zie je dat ik kleurruis krijg. En sneeuw heeft niet echt gele, rode en groene tinten. Monochromatisch is goed genoeg. En je drukt op oké. OK. Vervolgens krijg je een ruispatroon. Maar je ziet, dit wordt als sneeuw wel erg fijn. En dit is eigenlijk ook een beetje te scherp. Dus om hier de scherpe kantjes vanaf te halen, ga je naar Filter, Vervagen, Gaussiaans Vervagen. En hier kun je een waarde kiezen. Kies hem niet te hoog, dan krijg je gewoon dit. Dan wordt het helemaal een, een smurrie. Maar kies gewoon een waarde waarbij het scherpe er vanaf is. In dit geval 1,8. Prima. Het zal ergens rond de 1 en 2 liggen. En dit moet mijn sneeuw worden. Alleen deze sneeuw is nog niet in beweging. Nou, ook dat is vrij simpel gepiept. Filter vervagen bewegingsonscherpte en hiermee kun je dus een, uh, een bepaalde beweging geven. Als ik de voorvertoning bijvoorbeeld uitzet, dan zie je goed wat er gebeurt. Nou, welke hoek je hier kiest, dat maakt op zich niet zo uit. Je kunt natuurlijk ook van links naar rechts kiezen, zou ik op zich niet doen. Kies hem gewoon lekker omlaag in dit geval 85 graden. De afstand maak hem niet te groot, dan wordt het ook weer gewoon een uh, stortbui. Maar in dit geval zo ergens rond de 20. En klik OK. Ben ik er bijna? Dit is nog te veel sneeuw. Er zit te veel wit en te weinig zwart in eh, om hier echte vlokken van te maken. En dat doe je heel simpel door eh, levels toe te passen op deze laag. En dat zit bij afbeelding, aanpassingen en dan niveaus. Of de sneltoets Ctrl-L. En dan krijg ik dit te zien. Nou, je kunt de zwarte slider gewoon naar binnen trekken. En je ziet wat er gebeurt. Eigenlijk verdwijnen er gewoon heel veel ruisvlekken. En zo kom je tot iets met een bepaald patroon. Nu hebben we dus allemaal witte sneeuwvlokken op deze laag. En nog een hoop zwart in de achtergrond. En het is in Photoshop heel makkelijk om het zwart als sneeuw voor de zon te laten verdwijnen. En de echte sneeuw over te houden. En dat doe je door de laagmodus van normaal op bleken te zetten. En je ziet wat er gebeurt. Al mijn zwart verdwijnt. En ik hou nog gewoon de sneeuw over. Alleen heb je nu zoiets van. Ja, nee, dit is. Uh, ik zie wel sneeuw, maar nog veel te weinig. Zoals ik daar straks al zei, bij het maken van uh, de ruis was 400% veel te weinig. Als je nu de laag geselecteerd hebt en je drukt op Ctrl-T, dan kom je in het transformatiegereedschap. En hou je de Shift en Alt ingedrukt en trek je gewoon een van de hoeken naar buiten, dan ga je de laag ga je groter maken. En daarmee maak je dus ook al je sneeuwvlokken groter. En je ziet, het wordt al een stuk duidelijker. Is dit genoeg sneeuw? Nee, dit is niet genoeg sneeuw. Er moeten gewoon meer vlokken bij. En dit proces moet je een paar keer herhalen. Dus ik ga er gewoon even snel doorheen. Ik maak een nieuwe laag aan. Met Ctrl Backspace vul ik hem met wit. Ik ga naar Filter, Ruis. Ruis aanmaken. 400% gaussiaans monochromatisch. Oké. Okay. Een beetje vager maken met gaussiaans vervagen. En een beetje beweging erover met bewegingsonscherpte. En ik kies voor de Gein gewoon een andere hoek, zodat deze net iets anders naar beneden valt. Met Ctrl-L ga ik naar levels en ga ik mijn sneeuw een klein beetje aanpassen. Ik druk op OK En ik zet de laag op bleken. En met Ctrl-T ga ik de laag gewoon veel groter maken dan dat die al is. En zo krijg ik er extra sneeuwspikkels bij. En ik ga het proces gewoon nog voor een derde keer herhalen. En misschien ook wel een vierde keer. Het is maar net wat je mooi vindt. Het is maar net waarvan jij denkt van hé, hey, dit is genoeg sneeuw. En zo niet, ik ga gewoon verder. Totdat je denkt van ja, dit is het wel. Hij nou, snapt in principe wel wat de bedoeling is. Ook deze drie lagen die selecteer ik samen. En via ctrl-G druk ik die op een groep en die groep noem ik natuurlijk sneeuw. Kijk ik even naar mijn gehele foto, zijn er nog wel wat dingetjes waarvan ik zeg van, nee, dat is niet zo geweldig. Maar omdat je dus in losse lagen werkt, kun je het altijd nog aanpassen. Zo vind ik dit iets te hard. De sneeuw die op de grond ligt, dat ga ik een beetje terugschroeven. En ook het contrast vind ik een beetje, een beetje beter zo. Alleen vind ik mijn kleurtjes in de lucht niet zo mooi. Dus hier zet ik een laagmasker op en ik poets die kleuren in de lucht gewoon weg. Waardoor de oorspronkelijke bedekking weer tevoorschijn komt. Inclusief de verzadiging van uh, mijn aanpassingsfilter kleurtoon en verzadiging. En op deze manier maak ik dus gewoon van een uh, zomerse foto. Dit is het origineel. Een veel winterse gurere foto. En eventueel kun je nog zeggen van nou weet je. Ik trek mijn verzadiging nog veel verder terug. Tot dit. En dan heb je opeens een mooi resultaat. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei doei!